factor to making SABA the great company that we are is the people. They make the difference. And the continuous growth and success that we have had in the past decades is based on their commitment, their passion, and that is what sets us apart. I am proud and grateful to be part of this team, wherever they work. And we're here now in Dinxperlo, but we have colleagues in the US, in Poland, in Germany, in Romania, in Australia, in China, all over the globe. Together, we make this success. Our slogan is SABA, a strong bond. Together, we are SABA. Together, we are a strong bond. A strong bond for now, 89 years, but also a strong bond for the future. SABA is de laatste jaren heel erg veranderd. We zijn geen lokaal of alleen Nederlands bedrijf meer. We zijn wereldomvattend. En, zoals jullie al gehoord hebben, uit Dinxperlo. Dit is bereikt door alle medewerkers, waar ook ter wereld. Gemotiveerd en met veel inzet aan het resultaat van SABA hebben bijgedragen. Laten we op deze weg verder gaan en voor de komende jaren ook een succes maken. Op dit succes heffen wij het glas en drinken wij op een hele mooie toekomst.